Nou, verleden jaar heb ik meegedaan aan de oorlog in jouw buurt van de Squale de Romte. En ik heb een gastles gedaan op Squale. En toen dacht ik, goh, ik heb zelf een heel protte verhaal over de oorlog. Die interviews die ik gehad heb, die heb ik alle keer oorzetten in het Fries. En bewerken zodat het een verhaal in het boek wordt. Nou, en ieder heeft zijn eigen verhaal. Ieder heeft op zijn manier die oorlog beleven. En gaandeweg gaat het dan naar de bevrijding daar. En ja, hoe beleef je dat? Nou, dat is toen uit op een stekhound. Dat was de eerste die op Zwarte Ozijn kwam. En daar is Kerst van der Meulen hier daar een mooi verhaal van. Want die sting naast die stekhound. En toen klonk dat schot. Nou, hij zei, we wisten net hoe gauw het weer onder die tanklijn. Dit is Jan Buurma, Jan Maat. Nou, daar is ook een heel verhaal van de Buurma. Hè? Dat ze daar die meesten waaien hebben. Dat paken door de duis daarheen gegaan is met een barig en die had er niet al vrij gekregen. Maar Romke Sim, die had een trauma van oorlogen van die behandeling in die fabrieken. Voor waar is dit boekje bestemd? Nou ja, alle mensen die waarschijnlijk een beetje affiniteit hebben met de mensen die hier haar een oorlogsbeleving beleven in beschouwen is. Want er zal familie wezen, band wezen van gewoon. Want er ben het volle meer. Het is Oebele Lijstra nou en Jelle de Graaf. Nou en dan Kerst van der Meulen nog. Ben je grutsk op dit boekje? Ja. Ja, echt. Elke keer, want ik heb zo vaak trollezen. En we werd trollezen en we weer. En elke keer dacht ik, en telkens ik wil weer wat verhoren. Even een hartstikje van Master Venema helemaal ontdaan en zo. Maar nou, dan maakt het mij blij.